Odi Bradanga sa jou de Baga Kulturo TV speciaal voor jou hier in Rotterdam. Rotterdam, waar het natuurlijk weer zo warm is vandaag. Het is ongeveer 27, 28 graden nu op dit moment. En dan als het warm is, dan weet ik wat ga ik doen vandaag. En dan gaan we lekker het water opzoeken. Ook vandaag weer. Goed, nee, we gaan eruit. Gaan kijken wat de mensen doen. En kijken waar de Surinamers ertussen zitten. En ja, we gaan kijken wie er wat te vertellen heeft op deze prachtige, ja, mooie dag. En dan zie je de mensen in het water. Je maakt gewoon wat eraan swing. Je ziet daar iemand lekker op een surfplank. Lekker bezig. Maar ik denk, ja, daar, ik ga niet zwemmen, ik ga lekker erop staan. En dan ben ik niet wat toe. Surinamers in Nederland. Ja, waar zijn ze? Je maakt je briefje, is dat erin? Of ze liggen niet aan het water. Maar we gaan zoeken, we gaan kijken als ze er zijn. En wij zijn speciaal voor jou hier gekomen. Hier op het strand natuurlijk. Kulturo TV speciaal voor jullie hier in Rotterdam. Je zal denken, waar van Rotterdam? Als we die kant op kijken, dan zie je Nesselanden. En dit is de Zevenhuizenplas. Zevenhuizenplas Rotterdam. Ja mensen, is het zo'n fire. En als dat zo'n fire, dan krijgen we dit. We gaan lekker wandelen. Verderop heb je de Naakstrand. Als ik hier het pad zou volgen en ik zou doorlopen door het bos. Dan heb je hier ongeveer waar je die twee blauwe waar de zon ziet zitten en dat is roos daar. Als ik daar zou komen, dan zie je de mensen dus naakt liggen. Maar ja, privacy. Dus we doen dat die natuurlijk. Nee, dat gaan we niet doen. Dus we zijn lekker hier bezig. En dan weet je, komt Team Fatu. En dit is het ook alweer vandaag natuurlijk. Voor jullie hier in Rotterdam. Dan weet je gewoon shoot wat. De een gaat barbecuen, de ander, ja, die eet gewoon shoot Fatu. En lees van boeken. De zon schijnt, de mensen worden bruin. En dat vinden ze fantastisch. En natuurlijk verkoeling zoeken in het water. Ja, Kulturo TV speciaal voor jullie natuurlijk hier in Rotterdam. Ik kijk van Fatu, want ook voor ons is het lekker om even eruit te zijn ook weer. En hier waait het lekker, want ik krap onder een boom, lekker in de schaduw. Ik sta lekker hier onder een boom, hier is het koel en het waait lekker. Dus shitty, want de zon kan fel zijn. Asafa, we worden in de zon. Maar goed, we zijn het een beetje gewend, toch? Boom. Dus dit is het ook alweer voor nu. Kulturo TV, speciaal voor jou. Laat iets in de comments, wat doe jij vandaag? Laat ons weten, wat heb jij gedaan met het mooie weer? Ook daar in Suriname of waar dan ook ter wereld. Laat de comments, waar ben jij? Wat heb je gedaan? En hoe was het daar bij jou? Ja? Graag willen we weten in welke stad. Goed, aboom, we kijken uit naar jullie comments. Kulturo TV, speciaal voor jou. Weer op deze prachtige dag. En dan, ja, tot de volgende keer maar weer. En vergeet eens, abonneer op Kulturo TV. Het is gratis. Ja toch? Doe het en we blijven voor elkaar op de hoogte houden van dat wat er speelt in de wereld. Aboom, tot de volgende keer. Bye bye, swai swai. Kulturo TV speciaal voor jou.